Welkom bij deze nieuwe video. Ik ben Lieders van Oudbeertjes en vandaag is het kampioenenvandag. En gisteren zijn we naar Billewaarder geweest. Dus we staan hier bij de kampioenen. Mark en zoveel meer. En vandaag kunnen jullie Boma, Carmen en Paul. Maar Paul staat er hier niet tussen. Dat is een beetje gek. Maar Paul kunnen jullie ook ontmoeten. Vandaag is de eerste dag tot 11 juli. En het is vanaf 8 juli. En vandaag zijn we 8 juli de eerste dag. Dus laten we naar de eerste attractie gaan. En wanneer komt die vuur? Nu gaan wij naar White to Happiness voor de 15e keer. Wat kost dat spelletje hier? Ik ga dat meepakken, denk ik. Eerst het spel en dan de dorst en daarna een mama wordt mij gedacht. Dag meisje, veel plezier nog, hè? Ja. We zitten nu in Anubis. Je ne suis pas mon grec. N'y va.
Prachtig. Laat je foto zien als we hier aan het kijken. In de goede tijden. Alle twee dezelfde. Amai, amai. Zo'n mooie foto. Je ziet mooie vrouw. Oh ja, lang geleden. Best kopje. Best kop. Merci hè. Tot te drugen hè. Wat ik gezien. Nee. We waren Carmen en Paul. En je moet kijken wat we hier net. Je moet kijken wat we hier net hebben. Ik hou van sissy. Je moet de kussen. Om te liefde is een waterval. En hoe vonden jullie het? Oké. Bedankt, heb. Een kleine update. Gisteren zijn we naar Bellewaerde geweest en het is wel een triestere update. Gisteren zijn we naar Bellewaerde geweest als een sorry voor zo weinig attracties vandaag, omdat het gaat over dit kleine dingetje. Dit dingetje is voor op je hand te doen en dan kan je de camera waar je nu mee film
kan je dan in attracties gebruiken. En de video's zullen erop komen van Bellewaerde. En ja, die zijn natuurlijk supergoed, want ze zijn met deze gemaakt. En dit is eigenlijk even goed beschermd als op de, waar je altijd bij mij op de buik zit. Of op de borst, zullen we zeggen. Waar je altijd hier bij mij zit te kijken. Natuurlijk heb ik wel mijn kleren dan aan. Hè. Maar hier mocht het dus... Na de intro zullen jullie waarschijnlijk denken, Heng, is er niet een attractie eerst, want we gaan eerst naar de kampioenen. Maar de kampioenen, we waren er om 11 uur binnen. Maar de kampioenen was om 12 uur 30 ongeveer. En dan zijn we, en wij waren daarvoor nog in de Ride to Happiness. Met dit ding achteraan. Het ging super snel, maar totdat ze zeiden, je mag niet. En dat was een klein spul. Dus daarom hebben we niet met dit gefilmd, want het mocht niet. Dus er zijn superveel attracties geweest waar we in geweest zijn met dit. En we hebben ze allemaal niet kunnen filmen. Door dit, maar normaal mag dit wel, want in Bellewaerde mocht dit. Dus iets voor te zeggen, Plopsaland, ik weet niet voor wat dit niet mag. Dus iedereen nog steeds liken en abonneren. Dus... dit moeten ze toch hierin laten. Wij gaan... Wow. Voordat het einde begint, hopelijk vonden jullie het leuk. Like, abonneer. Het was superleuk hier. Sorry voor alle... of voor de weinige of geen attracties bijna. Wij zitten maar een paar attracties geweest. Ik zal iets denken van 5 of 2. Maar in het echt zijn we zoiets in 5, in 8 attracties geweest. Dus... Plopsaland, te bannen, like voor 3 likes. Abonneer zeker voor meer, want het is gratis. En wie houdt er nou niet van gratis? En wij zien jullie in de volgende video. Later! En Boma heeft weer een leuk zinnetje gezegd. De kampioenen zijn ook leuk. Later!